Wat leuk in de show. Het is prachtig mooi waar en we ben je in Frensje. Want ik moest je namelijk bij het Raadhuisplein moest ik even vertellen hoe de vrijwilligerscampagne die we doen vanuit het bedrijf Agoeie. Maar goed, de Friese vloggers, hoe de Friese vloggen net wezen. Als weer ik één op strijd in om de meesten nog even te vregen. Ja, wat zou ik moeten waan binnen. Je weet hoe het werkt bij de Friese vlogger. We hebben net echt een centraal onderwerp. We ben gewoon meestal moeten vregen wat ze moeten waan binnen. En eventueel wat er verder uit naar Varente komt. Geweldig. Hallo mevrouw, mag ik je wat vregen? Kom je uit Frensje? Nee. Nee, uit Lollum. Lollum, laat het je vlakbij? Ja, vlakbij, ja. Dus Dat ken ik net zo goed. 2 kilometer verderop. Is dat leuker dan Frensje? Dat weet ik net. Nee, nee. Een heel soort familie, dus dat is altijd noffelijk. Ja. Hoe je een familie wij in Lollum? Ja. Akkerman, hè? Dus dat is altijd te goed. Ja. Akkerman? Akkerman, ja. Akkerman. Dat is toch Akkerman. Dat is net zo'n bekende muzikant, zoals ik Akkerman heet. Ik geloof het al, ja, maar ik ben trouwd met een Akkerman. Oh, je bent ongetrouwd, Ja, Akkerman. Ongetrouwd, ja. Ja. Je bent zelf net een Akkerman. Nee, hè? Nee. Ik Je bent een Akkervrouw. Ja, juist. Dat zei je het. Ja, ja. Oh, wat leuk dan. Ja, dankjewel. Ja. Ja, denk ik. Ja, dat ga ik geen En wat idee ben je natuurlijk. hem ontwaan dan? We doen een interview weer in het Frensje. Ik denk het is mooi waar. Ik moet de meesten maar even wat vregen hoe het in Frensje is. Ja, misschien moet je even bij de meesten kunnen binnen, in de winkels. Die weet een heel soort van Frensje zo. Oh ja, weet je net zo vol van Frensje dan? Net een heel soort, nee. Nee, net een heel soort, nee. Wat is het? Wat je nog vreemd? Wat weet je van Frensje? Wat zullen we nou als eerste zeggen? Keertje. Oh ja, Keertje? De PC, ja. Zit je er in? Nee, ik ben net zo'n keertje. Nee. Hoe met de Sjen? Hoe zelf net een Keertje dan, hè? Nee, maar ik ben net van Tjen. Nee. Nee? Ik net. Nee. Ik ken het hoor. Je Keertjes bij hem in het dorp net? Nee, ik ben er net zo goed in. Nooit west, dus dan komt het ik net. Nee. Maar moet je dan goed wezen om van de geniertje? Nou, ik vind het wel een beetje. Je moet het wel een beetje snappen, het keertje. En als je dat niet kent, dan vind ik het verloren. Het snappen is inderdaad wel een beetje de eerste. Maar de regelgeving is bij jou ook niet helemaal bekend? Nee. Ze maakt het altijd... ze maakt het even onjam wat er nou eigenlijk gebeurt. Want anders snap ik het net. Nee. Wat ik zei is een skin size op de telegraaf, dan ga je ook geen idee wat ik bedoel. Geen flauw idee. Nee. Nee, dat komt net goed. Nee. Maar geef nog wel mij de PC dat die weer is, eind juli begreep ik. Zit je dan wel heen in een Frensje, gewoon voor het feest misschien? Ja, voor het feest misschien wel. Want dat snap ik wel, hè. Maar het spel net. Nee. Maar de gezelligheid vind ik wel leuk, ja. Nou, ja, misschien zo weer nog wel. Nou, misschien wel. Ja, ben je hem druk? Ik weet het eigenlijk niet. Voor mij is 23 juli, toch? De vijfde waasje van juli, of zag ik begrepen. Maar... Nou, dat weet ik net. Nee, het waren het net de zees. Nee. Ik weet niet dat ik dan op vakantie ben. Ik zou best wezen ken ik op vakantie ben. Nou, een beetje spietig, hè? Als je dan een interview aan een Frensje, mag je er ook bij wezen, vind je het? Ja, misschien wel. Misschien wel een punt. Even een oortboeken, ja. Ja, omboeken. Ik zal het in de vrouw zeggen. Ik zeg maar Het wat oors. Het wat oors. Ja, je wat even patiënt, ja. Nou, prima. Tegen dank. Nee, dankjewel, hè. Ja, goed zin. Ja, dankjewel. Hetzelfde, hè. Wat ben die meestal niet aardig, jongen, in Frensjes. Ja, oh ja? Vorige keer ben ik al aardig. Ja, zo weer. Goeiedag meneer, mag ik jou vregen? Nou, zo is het dus. Ben je een Frensjetter? Ik ben een echte Frensjetter. Een echt neer? Ja, een echt neer, ja. Hoe echt is echt dan? Nou ja, ik ben hier geboren in Getogen. En ik ben de voorzitter van het historisch centrum, dus beter Frensjetters kun je haast niet worden, denk ik. Je bent eigenlijk de echte opper-Frensjetter. Ja, precies. Ja. Nou, ik weet er wel wat van, ja. Je bent de voorzitter van het historisch centrum, ja? Ja. Dat zit hier in de kelder van het stadhuis. Vlakbij. Dus je weet eigenlijk heel vol van de historie van Frensje. Ja, zeker. Alle inwoners van Frensje proberen wij in beeld te krijgen. Ja, zeker. Van 1640 tot 1940. Oh, zo ja, net de huidige. Nee, net de huidige, want dat is maar privacy. Ja, ik weet zeker. Maar het is historie, dus we gaan waarom tot 1640. Okay. En dan ieder adres, wie er wennen het. En de geschiedenis van het pand. Alle foto's van het pand. Keerpaktes. Dus... Een heel heden. Ja, zeker. Nou ja, het is eigenlijk, we willen het eigenlijk voor de eeuwigheid, man. Maar we zijn er maar zo hier bezig. Dus we staan er gewoon aan het begin van wat we eigenlijk vregen hebben, zou ik maar zeggen. Hè? Nou kennen we natuurlijk al eigenlijk alle jaren, tenminste denk ik maar vanuit iedereen IJzer IJsinga wel kent. Ja. Maar waar is nou naar IJzer IJsinga eigenlijk een van de bekendste Frensjetters? Waarom? Nee, waar is IJzer IJsinga? Nog een bekende. Ja, nog een bekende Frensjetter, want IJzer IJsinga ken iedereen wel. Ja, dat is een ding, zeker nooit het cultureel is. Dat is moeilijk te zeggen. Er zijn natuurlijk een heel soort Frensjetters. Maar het is vaak van lang lijn. Professoren en zo. Dus, ja, de universiteit. Schuurman die het natuurlijk, maar die had je met jou wennen. Dus, maar die is wel heel bekend, zeg ik maar zeggen. Wat? Annemarie van Schuurman.
Nou, het zei me ergens woord, maar ik had geen idee meer wat die dingen had dan. Ja, nou ja, dat was een bijzondere vrouw. En die had nou eigenlijk in 400 jaar waarom zo'n feminist-achtig iets. Dus zij wie nooit trouwd was. Dat had ze haar hart beloofd op sinds die arbeid. Maar zij wie een van de eersten die studeerde. Terwijl dat net mocht. Als vrouw? Als vrouw, ja. En zij hier in heel Europa hier zij contacten met filosofen en met mensen die koninklijke figuren en dat soort dingen. Dus ze schreeuwen ik met bekende filosofen in Europa. En ze konden heel goed handwerken en ze waren ontzettend intelligent. Dus haar nalatenschap, dat is hier in het Martena Museum. Er is een hele tentoonstelling over haar. En er is een strijd namen naar haar verneemd. Ja, nou ja, daarom dat ik denk dat die naam misschien wel bekend voorkomt vanwege een strijd. Ja, zeker. Ja. En die had je in French wennen even? Even, ja, omdat haar broer hier studeerde aan de universiteit. Dus daar is natuurlijk French, een van de dingen is een planetarium. Maar een van de andere dingen is het de universiteit natuurlijk, die je een paar eeuwen zitten heeft. En die helaas terug de broer van Napoleon opzijn is. Ja, in begin 1800. Hoe zie je misschien wel heel uit, jongen, nog steeds een universiteitstijd weer? Dit soort dingen, dat heeft een heel soort invloed op mijn stad natuurlijk. Ja. Frans is weer heel belangrijk terug, omdat er zoveel studenten zijn en professoren. Daar hebben we nog hele mooie huizen op te danken, hier de Voorstraat bijvoorbeeld. Maar ik door de hele stad. En dan in zo'n pennenstreek van Lodewijk Napoleon. Die zei van, nou ja, er zijn wat de volle universiteiten in Nederland. Weet je wat, we doen die voort en die keer wel voort en die keer wel voort. En dat heeft natuurlijk voor Frans iets in ons. Ja, dus iemand die zet een handtekening, het keer wel voort. En dan wordt zo'n stad, komt er heel oors uit te zien. Dus, schierig. Ja, zeker hartstikke leuk. Het is ook leuk om mee bezig te wezen. No? Ja, snap ik inderdaad. Ja. Nou, bezig. Nou, we zullen even verder zijn in Frans in deze rijke cultuur, historische steden. 100%. Ja, daar zijn 100 verhalen over te vertellen. Ja. Dus, volle succes, zou ik zeggen. Ja, tegen dank joh, hè? Ja, mooi. Ontzettend. Ja, hoi. Zo, verder zijn wat je zal omspaan hier op een tongetje de morgen in Frensje. Zo rond een uur als het zien, kwartier wat pas weer. Ja. Kwartier voor allen. Pas weer, wat is het? Pas weer. Dit is een soort menu, het pas weer menu. Ja. Ik weet het, dat pas weer. Ja, bijzonder dan hè. Pasveer, €9. €9, wat krijg je dan? Ah, nee, pasveer. Oh, dit heet pasveer, denk ik. Ja, dat denk ik. Ja, dit is snack en broodjes uit pasveer, maar. Maar goed, ja, nou, een dikke watermeloen. Een dikke, vieze, vette watermeloen. Hallo, wat kost die watermeloen? Dat is even zien. Ja, we zijn op een tongetje te moon. In Frensje. Frensje. Sommige mensen zeggen Frensje. Voor mij zeggen vroeger Frensje. Franchise. Frensje, ja, maar voor mij is het als Friantje. Maar die jenen erbij. Ah, goeie. Misschien kan we niet vrij hier in Frensje hoe dit zit. Ah, goeie, mag ik jou vrij, mevrouw? Nou, als we krijgen wat voor is. Nou, we maken een video. Ik ga een YouTube-kanaal onder horen, een Instagram-kanaal, een TikTok-kanaal. Ik heb een website en ik ga nog, ja, wat heb ik nog meer? Nou, van alles. Hoe zei ze jou Frensje? Frensje. Sommige mensen zeggen wel Frensjert. Ja, nee, zonder thee. Ja, je had de thee er net bij? Nee. Vind je net passend? Dus ik weet niet dat het goed is, ja of nee. Dus ik zeg gewoon Frensje. Kom je uit Frensje? Nou, van oorsprong net, maar wel uit de buurt. Wat vind je van Frensje? Ik vind het wel een leuk stadje. Ja. Wat is het mooiste hier van Frensje dan? Nou, de oude panden hier op de Voorstraat, het planetarium natuurlijk, het Keertsmuseum, maar net vier, dat is echt heel mooi. Ben je een keertser? Nee, maar ik doe wel wat in het Keertsmuseum, dus... Wat doe je dan in het Keertsmuseum? Ik coördineer vrijwilligers. Ja. Leuk zo. Is het leuk of niet? Ja, dat is leuk. En ik ben met Pontje op Kampertillen. Hoe doe je dat dan, vrijwilligers coördineren? Is het wat te coördineren, die vrijwilligers of net? Want ja, ze komen vrijwillig vanzelf. Ja, er zijn 25 vrijwilligers, maar die moet elke maand een paar keer komen. En nou ja, dan maak je wel eens achterom en dan beschouw je dat even dat het goed gaat. Ja, die ene vrijwilliger die had misschien wat meer motivatie dan hoor. Ik weet niet. Ja, als je vrijwilliger wordt, had je toch uit motivatie, denk ik? Ja, maar het valt wel eens af soms. Okay. Ja. Ja, je moet misschien een beetje rek mee houden dat je maar vrijwilligers werkt. Ja, maar ja.
Dat doen we met pontcheck en daar gaat het wel heel goed. Pontje? Karpentillen. Ken je dat net, de pont? Karpentillen? Ik ken niks van. Waar is dat dan? Hier vlakbij? Ja, King Matillen. De oude dik naar layout. En dan kies mijn pontje, kies dan van in. Ja. Waar is er nog de Bolse de Veert of zo? Waar is er nog in? Van Hariksma kanaal. Ik heb geen idee, sorry, ik kom daar nooit. Ik kom een beetje de andere kant van Friesland. Ik kom uit de Waarden. Nou, kom een soort mensen komen daar. Er is een terras bij. Koffie, thee, limonade en boerijs. En wat doe je daar dan? Ik zit in het bestuur en ik ben in de catering. Ik vrijwillig. Ik vrijwillig, alles is vrijwillig. Hè? Je bent een soort van multi-vrijwilliger, had ik wel trouw. Ja. Want ik zei eens kijk nog, ik ben bezig voor de provincie Friesland. Ik mijn vrijwilligerscampagne. Maar joh, ben een van die geweldige vrijwilligers, had ik wel trouw. Ik zit in een cliëntenrier bij hij staat al in mijn naam. En dat is ik vrijwillig. Hoe kom je erbij om al die vrijwillig te doen dan? Omdat ik dan fit ben en wel tijd heb en het wel leuk vind. Heb je niks beter te doen? Nou, dat weet ik niet. Ik heb altijd in de zorg gewerkt heel lang en nou doe ik dit. Ja. Nee, ik zeg een beetje gek keer en heb niks beter te doen. Maar ik bedoel, je hebt blijkbaar wat hier door. Ja. Maar is het ook mooi werk? Ja, het is leuk werk. Ja. Wat jou waarom dan? Want vaak vrijwillig natuurlijk, je kreeg er geen zin voor. Nee. Maar ja, dan krijg je misschien wat oors voor. Ja, je bent tussen de mensen en je praat met de mensen en ja. En wat heb je nou het meeste nodig als vrijwilliger? Nou, soms wel wat meer vrijwilligers. Ja, en ik ben al hier ouder. Als wij ophouden, dan weet ik net hoe het komt. Dan blijft er net vol over. Draait al hier op ouderen. En bij de pont, we hebben 50 skippers. En 24 voor de catering. Nou, ik ben al hier 64 plus, zeg maar op een enkeling nooit. En als je op het Kerstmuseum precies zag. En dat is in de cliënterie Ixa. Ja. Dat is toch wel leuk niet dan. Ik had wel een keer een blauwe mandje. Ik ben Ira, ik ben kerk pontskipper geweest inderdaad. Maar ja, ik ben jong, ik heb ben. Als ik op een zaterdag op zo'n pont zit, maar ja, dan bood ik in weekend hoor. Het is op een pont natuurlijk, het is van 10 tot 12, van 12 tot 17. Maar 4 uur parkeren. Dus, Ja, want 4 zaterdag is dan weer vrij hard ervoor. ja, nee. Je hoort maar 12 zaterdag, 12 sneu, zeggen wij. 12 sneu, maar vrij te hard in de maanden. Oh, is maar 12 per jaar? Nee, in de maanden. Oh. Per maand. 12 keer per maand op een zaterdag. Sneun dan zo. Ik het al jij maar willen. Je kan zelf in een rooster. Wij doen het net, maar zelf zeggen die dagen ken ik en dan kom ik. Ja. Maar het is wel leuk, vrijwilligerswerk. Het is ook wel nodig. Ja. Ja. Je hebt helemaal gelijk. Tegen dank. Mooi, graag dingen. Ja, nou, succes met vrijwilligen. Hè? En als je opzicht je wil, dan ben je ook vrijwilliger bij het Kerstmuseum, begreep ik hoor, hier in Friesland. Nee, maar dat ben ik nooit. Oh, dat ben je nooit. Maar daar gaan ze wel contact gegeven. Dat ik zei van, ik ben op zoek naar de coördinator. Want wat is jouw naam ook, vreemd mij? Clara Berkenpas. Clara Berkenpas. Berkenpas. Nou, best nou. Dan kan ik wel neder gaan voor de campagne, dan weet je wat te vinden. Nou. Hoi. Nou, ze zijn verder zijn hier in Friesland. Hartstikke gezellig. Ja, de meesten zetten zich goed in hier voor de zaal. Ah, goeiedag meneer, maak je het vrij? Kom je uit Friesland? Ik weet het, hè. Is buitenlocatie. Buitenlocatie? Ja, van inrichting. Over een inrichting. Ja, ja, dat is hier natuurlijk in Friesland natuurlijk. Ja, vroeger was ik in de straat, maar nou net meer. Ik weet nou beter, ja. Jongens binnenkomen en het grote gebouw zitten nog steeds. Maar wat wil je vragen? Dat gaat ook goed met jou? Ja, prima, strijkers. Gooi mij je kaartje, dan kan je zelfstandig werkje. Ja. Nou, dat is best. Nou, toch net. Ja, dat denk ik wel, ja. En wat vind je van Friesland? Maar het mag heel lekker is straks bij echt vaker, ja. Dat weet je gewoon, dat is mijn dat is een minischip, weg. Al je, dus je met de kerk en zo en reformeren. Nou ja, Heb ik hier in het kerk hier? ja, hier gaat wel regelmatig. Misschien ook door de katholieke kerk hier, daar net. Ja, maar daar zit daar verderop zit ook het kerk, dus dat is, ja, maar ja, dat is vrij, moet je vrij mee. Je bent in de heer? Ja, wel een beetje, hè. Ja, we zouden net te vol doen. Dan ben je voorgehouden. Oh ja, dat zei ik geen idee. Ik ben van Hoers uit, maar ja, wat ik zei, ben ik menist. Wat? Menist. Minister is dat? Doopsgezind. Doopsgezind, ja. Ja, nou, ik ben meer hervormd. Vrijgemaakt. Ja. Hij vond het vrijgemaakt. Ja, zo is dat. Dat is nog wel redelijk, nou ja, wat ik zei. Ik ken ook mensen die vrijgemaakt en die keep er niks op snijs. Maar ja, het is, ja, dat zijn de regeltjes, hè. Ja, die houden jullie ook gewoon? Ja. Je keep er niks op snijs. Nee. Echt niet. Ja.
Nou ja, sommigen geloven die een persoon en anderen weer een Volkswagen. Dat is bizar. Ja. Ja. Wij zijn nog weer verder zijn hier in de Frentje. Oh ja, nou, geniet ervan zou ik zeggen. Ja, dank u wel, ik ben best. Want het is op zich wel aardig waar. En ik had het idee dat de zin... Vriesje, ik kan mooi bijpassen. Ja, Johan, dat jas gewoon en de broer. Ja, ik ben wat koud. Hij was ouder, dan ben je de bad met het bevriest. De bad met bevest. Ja, en dan wel steeds takken. Ik zeg dat. Nee, dat bij jou niks meer al tijd, dacht dat je nog kort had. Ja, nou ja, ik moet even een sigaret, dan ga ik weer roken. En mijn baardschip, dan ga ik weer hoesten. Ja. Opsteken. Ja. Lekker. Nou, let's go. We beginnen verder. Ja, okay. Succes, hè? Hoi. Goeiedag, meneer. Mag ik je wat vragen? Ja, vraag maar aan haar, ze weet veel beter. Ja, maar ik zei, Johan, mooi trui om, maar een wat auto erop zoeken wel. Ja, Je bent een automan? nee, ik ben geen automan, meer motorman dan. Dus. Er is een trui naar die pontificaal stukje in Ingrid. Kinderraad. Oh, dat heb je gekregen? Ja, dus die hebben we gekregen, ja. Oh, wat aardig is. Dus ja, waarom? Maar wat wil je over de trui weten dan? Ja, je zei van ik ga hem krijgen van mijn band. Maar Ja. toen hadden ze zo'n jongen, maar ze hadden wel dacht van, hé, dus hij die houdt blijkbaar van auto's. Ja, nee, die had gewoon een mooie trui gezien. Die dacht, nou, die is wel leuk. Hij houdt van motors, hij houdt van hele oude scooters. En dan, ja, de scooters moeten wel echt oud zijn en motorscooters. Lekker warm, de trui? Ja, die is te warm. Ik had niet gerekend dat het zo warm was vandaag nog. Daar kom je wij ook vragen mij, want je praat ik in Fries, Gerrit wel, maar... Nee, maar ik woon in Sint-Jabik. Sint-Jaap, maar praat je dan beeld? Zo wat, Ja, daar praten ze beeld, ze praten Nederlands en ze praten ook Fries. Daar kom je ook net bij, toch? Eigenlijk iedereen uit Sint-Jabik die spreekt ook wel Fries, behalve ik. Waar kom je bij dan? Oorspronkelijk Utrecht. Utrecht, ja, ik krijg ik denk, dit klinkt net als iemand uit Sint-Jaap bij komt. Maar Fries leren is een beetje lastig. We hebben wel AFOEK, maar als je dan Fries wil verstaan, dan moet je toch ook wel Fries gaan leren schrijven gelijk. En daar ben ik heel slecht in, dus dat lukt niet. En praatgroepjes Fries vinden hier, dat lukt helemaal niet. En de laatste die ik aan vroeg, die zei van als je Nederlands leert, dan hoef je geen Fries te leren. Dat was een volbloed Fries. En dat deed me wel pijn, dat deed me wel pijn. Ja, inderdaad, dat is je vreemd, toch? Ja, dat is zeker vreemd. Ja, dat had je ook echt motiveerd, denk ik. Nee, dat is niet, maar ik wil nog wel, als iemand zegt van we doen een praatgroepje Fries of zo, ja, dan doe ik wel mee. Een praatgroepje, hoe zit het voor jou dan? Nou ja, laten we nou zeggen, er zitten 4 of 5 Friesen die hebben bij elkaar en dan kom je dan bij met 4 of 5 Nederlands en je zou dan kan je op een gegeven moment wel zeggen, zoals wat ik nou in het Nederlands zeg tegen je, dat moet je zo en zo zeggen in het Fries en dan kalm je aan. Dan gaat het op een gegeven moment toch leren. Ja, en als je alleen maar gaat leren met schrijven, zoals bij AFOEK, sorry hoor. Het is een hele goede instelling, maar nee. Dat lukt net? Nee, dat lukt niet. Want en ik heb wel hele goede docenten gehad. Want je verstaan ook goed Fries, want ik praat en je verstaan dat goed. Dat verstaan, dat lukt zo langzamerhand wel, maar dat moet ook wel. Dus, want ik had met de motorclub wel eens rijden, ja, die jongens praten Fries. En ja, dan is het toch wel leuk dat je een beetje verstaat. Maar het zou nog leuker zijn als ik ook in het Fries wat kan antwoorden. Want Johan, je praat Nederlands, maar ik wat een accent is, een Utrechts accent dan, wat je nog had? Dat kan je wel zeggen, ja, dat is plat Utrechts. Ja, is het echt Utrechts? Ja. Ik was 12 en een schoolvriendje, zijn vader was bloemenman. Ja, die praatte plat Utrechts en ik had het er 4 dagen overgenomen, nooit meer kwijtgeraakt. Dus... Ja. Het klinkt wel mooi inderdaad, want ik ken het net vaak. Ik vind het zelf niet zo mooi. Maar, nee, ik vind het zelf niet zo mooi. Maar ik heb het, dus ik kan er niet onderuit. Wel karakteristiek. Ja, dat wel, ja. Dus. Maar ja, dat heb je in Fries ook, hè? Ja, zeker. Ja, maar daarom waardeer ik het misschien. mensen vandaan komen natuurlijk. Ik snap, maar daarom waardeer ik het misschien. We hebben hier Stadsfries, hier wat minder als een Haarlem en Leeuwarden. En dan heb je, wat hebben jullie? Hielpen? Hielpers. Ja. Ja, en dan heb je de Kleifriezen. Je hebt ze daar in het Zuidwesten, je hebt Stellingwoud. Jullie hebben nog 5 of 6 talen in Friesland. Ja. Dus... En dan heb je nog betalen. Maar en dan nog een losse persoon die de Utrecht praat. Ja, dat is mafie. Dat is mafie. Ja, super, tegen dank voor dit parteer. Ja, wat zei je? Tegen dank voor dit parteer. Ja, geen dank. Dus, oké. Dan nog een gedij, hè? Goed, Sjen, hoi. Ik ga wat les van Roers. Dit jij eigenlijk niet heel dicht op mijn achtergrond. Nee, ik ga echt wat Roers in hier. Zo, deze man die zit in de green. Goeie, mag ik je wat vrij, meneer? Wat is dit voor Ben? Wat ben je nog aan het vervoeren? Wat takenboel en zo. Oh. Tje, maar deze man die heeft er ervaring mee. Ja, dit is de... Ja, dit is het tuurman? Ja, zeker. Door krijgen ze al wel de verstoring van Hesje. Je had er ook verstaan voor dat. Je hebt een mooie dingen omheen. Dat klapt het al, ja, dit. De uitvoerder die bedenkt het wel.
En de uitvoerder had betaald? Een steegje in en dan. En net toen bezig, mooi waar. Ja, je bent mooi waar bij. Ja, zeker. Wat wil je er meer? Ja, maar dit is dan mooier om boeten te werken, toch? Ja, zeker. Zeker. Is het eigenlijk als dit werk doorst, als je denkt van ik wil graag boeten wijzen dat het mooi waar is? Als het mooi waar is, wel ja, alles net. Nee. Als het eruit is, zit wel even binnen. Oh ja, en je werkt voor Lagerveen Achlem? Ja, klopt. Ja, klopt. Wat is dit voor bedrijf? Is dit maar ik onbedrijf? Ja, net een onbedrijf waarschijnlijk. Een loonbedrijf. Een loonbedrijf. Tje? Het is een onbedrijf. Oh, je Dat doet is maar net toch weer tegen, hè? Ja, zeker. een loonbedrijf, maar dat doet een leenbedrijf en echt zulke ding. Van alle markten thuis, hè? Alle markten thuis. Ik doe een leenbedrijf altijd maar van die grote machines weer en dan bij de boeren omgriemen, zo zeggen maar. Ik ja. Maar dat is net altijd werk, hè? Nee, zo. Ik, Piekperiodes. Ja. want ik zit nou ook al mijn probleem dus ik ga een oude hulst, die mat eruit. Heel goed zo'n grote hulst, is toch? Ja. Ja. Ja, ik was het helemaal net. Heb je nog tips? Dat deze jongen had ik nooit geteerd, hè? Van de beunerij. Maar deze Ja, jongen... beunpuntje, ja, zoals nog lang met beunpuntje. Ja, zeker, zeker. Ja, zeker. dat wil je wat. Ah, maar dat kan wel, de oude riet wel. Oh ja, en hoe doe je dat dan? Dan kan ik de hulst dus die mat eruit. Ja, een zegen erin. Zegen erin en eruit en klaar. Ja, en dan ga je direct op het karken, dat is juist wel. Ja, dan gaat er op een kaart en weg ermee. Ja, Die mensen moeten kijken, hoor. Daar redt er maar. Ik ken dat over om Friesland. Nee? Hé, dat was toch maar even opzieken, hoor. Dat is even die mooie uitspraken. Ja, dat kist wel. Dat is nog. Dus ik ken die wel even skillje, dan had ze een putje. Zeker, zeker, Hoe zeker. kom je in contact maken hoor dan? Ja, 06. Jeetje, dan mag ik dit even opschroven. Dan zeg ik even opschroven. Dan, Je moet net lood worden, dan bel je ja, naast nee, 06, ja? Ja, Ja? 06 15, 15, 23, 22, 58, 58, 56. 56. En dan zullen er nog wel wat bij me, dat denk ik. Die ben ik nog, hoor. Die ben ik nog, noemers. Oh ja. Ja, dan kun je het al proberen, hoor. Wat dan dit? Dan wist er het net. Die noemen we toch? Dan hebben we het nog niet. Ja, zeker, dit is mijn nummer. Ik kreeg daar niet wel heel woord niet. Ja, Wat zeker. is die naam? Mijn naam? Ja. Geert Kleefstra. Ja, Geert Kle. dit is Inge Spoelstra is dit. Wat? Inge Spoelstra. Hier in Spoelstra? Je was nog werk aan net. Nee, jongen, ik ga het smoren ook. Geen tijd ja, voor. nee? Nee, jongen, geen tijd voor. Ik had helemaal geen tijd voor. Hij is gewoon van ons Ik ben ik wel hoveniers voor, hoor. Ja, dat is hartstikke wel gelegen. Graag of net, Inge, hè? Ja, daarom. Gewoon Inge, hoor. Inge? Ja, Inge, 2 trui, zeiden wij dan. Ja, klaar. Echte Friese naam, dat moet je wel weten, toch? Ja, nee, ja, hier kook ze. Friese Flores, juist in. Ja. Dat hebben we nooit vergeten. Ian, de naam Ian? Ja. Nee, de naam Ian ga ik nooit vergeten, nee. Zo zei je al, mijn broertje hier 2. Is het zo? Ja, Ieder waarschijnlijk net, maar nee, klopt. het is wel heel apart wel dat je nou ja, je leest wel mensen die je dan bijna even neemt naar Voels. Ja? Nee, gewoon zo'n thema, hè, dat je dan bij krijgt. Zo'n thema betekent van nou, misschien verneem ik ze al je naar, ja. Dat is mode, je hoort daar. Toch? Ja? Hip. Al nu voor een naam. Ja, dat weet ik niet. Ja, Jaden of weet ik wat het steeds maar. Zie je er nooit met Klaas. Hey, Klaas is net heel populair. Hidde is van mij de populairste Friese naam voor een jongen. Hidde. Ja, dat valt dan nog wel mooi. Ja, toch? We zijn er niet in de hele dag wat doen. Ja, zijn er heel even rond. Zie je? Anders kun je muziek wel even helpen, hoor. Ja, ze wel kennen of zeg maar. Ging wel, hè? Ze wel kennen, maar. Geen probleem. Hij dan prutten dan. Je moet nog met elkaar rieden, toch? Net? Wij zien naar wat meisjes. Wij zien naar wat meisjes van onder kronen. Met een groen kroonje. Een kroonje, nou Ja, ja. ja. Ja, een putje. Dit zullen vrouwen wel wezen. Ja, als we samen kunnen. Dus gewoon waar in de slecht. Wat moeten we uniten, no? Zeg je het aan? Nou, succes nog maar even, jongens. Want ik ga wel je maar gewoon werken. Als we al vrij weer om te werken, dan kan je bij hetzelfde in trokken, denk ik. Daarom, wat kost het van het, toch? Ja, daarom. Nou, succes, hè? Hoi. Hoi. Nee, de Friese vlaggen dit. Ja. Wat is je er mooi uit? Nou, dank wel. Is het feest? Nee, net. Nee, dit is de Friese vlaggen. Ik ga een YouTube kanaal. Nee, net feest. Op YouTube toch? Nee, wat oors, jong. We hebben begrafenis. Serieus? Ja. Straks om 1 januari. En het thema is dan wie dan feestelijk? Nee, maar ja, vroeger werd het in het zwart. Je hoort er daar net meer. Nee. Is het echt zo? Ja. Oh, bijzonder toch net? Vionet. Ja, nou ja, je doet me wat ongeveer. Hè? Ja, je moet dat ik niet altijd heel zwier afsluiten. Ik ga geen idee. Ik zit net echt in de begrafenis. Ik kom net heel vaak op de begrafenis, dus ik weet niet precies wat de gangbare modus is. Nou, gelukkig net, joh. ik net en dat moet ik maar net, hè? Nee, dat hebben we net. Genieten van het leven, toch? Ja, nee, zeker. Ja.
Ja. Ja, ik zei het, je er wel voor goed verzwaar uit, dat scheelt. Nou, dank je wel. Ja, jong. Ja. Ga je dan al daar zo klein alweer echt speciaal voor deze gelegenheid dan? Nee. Net alle dagen. Probeer het wel een beetje, maar thuis is het joggingbroekje, hè? Oh ja. Ja, nee, net altijd. Nee. Nou, prima, in ieder geval een soort succes dan, maar je hoort dan in ieder geval een soort, wat zei je dan eigenlijk, hè? Dan... Sterkte toch? Sterkte, ja, dat kan ik zeggen. Ja, sterkte, ja. Ja, dank je wel. En je maakt heel veel succes. Ja, dank je wel. Ja, Dat is best wel. ik zie het op Facebook weer waarom. Nou, waarschijnlijk wel. Want dat is ook niet altijd. Je bovenvrouw wil niks zeggen, of... Nee, maar ik wil ook niet op internet. Nee, je wil er net op, hè? Nou, maar, nee, best. Dan zit er voor zwaar dat jou er net op komen. Oh, dat is dachterlief, hè? Oh zo, ja. Dus die get ik mooi. Snap je, maar die wil er net op. Dus maar wel een beetje natuurlijk, die kunnen wel praten, maar we kunnen net zien letten. Nou, ze vallen hebben net een verbloem, toch? Geen idee. We staan in verder zien. Moet zien, hè? Succes. Ja, hoi. Hoi. Het weer super gezellig hier in Friendshire. De meesten zijn wel een beetje op leeftijd, maar ja, ik hoor het wel allemaal over me aan. De meeste mensen, tenminste die een beetje jong zijn, zullen op dit moment wel of naar school te gaan of gewoon aan het werk wijzen. Dat zei ik wel, hè? De meesten die natuurlijk als hoveniers actief zijn, die weer aan het werk. Vond het leuk, dan toen omheen. En abonneer je op de Friese Vlogger. Geweldig.